Mami. Oké, jullie, vandaag dat ik praat over hoe komen we daar zo in daarom is actually makkelijk als je iets wil doen, dat is actually makkelijk. Als je nou een policeman, wie wil een policeman wees? Oké, ik zeg de paar als policeman. Als je een policeman of een policeman wil wees, dat is bijna makkelijk, hè? Dat is bijna klein. Je leven gaat up en down, het opgaan, maar wat ik wil kan zeggen is, geloof aan wat je wil doen. En wie bedankt. Wie bedankt. Wat is zo wat doen? Wat is zo wat doen? Oké. Jullie zeggen wat zo wat in zijn, hè? Jullie moeten zo wat in zijn, hè? Jullie moeten zo wat in zijn, als je geloof aan het doen, wat zo wat in zijn. En als je wil doen, als je droom wil doen, zoals ik wil policeman weer, ik wil iets doen, zoals ooit TikTok. Als bij je mensen wat zeggen, je gaat morgen een TikTok video maken, je gaat een TikTok video maken. Zeg maar, je wil een TikTok of je wil een TikTok maken, of je wil een TikTok bedrijven gaan, je gaat morgen een TikTok als een foto je maakt. Als je een droom wil hebben, dan begin je dag 1 met dan wat je wil hebben. Als je gelooft, je gaat de dokter raken. Hou in die mind altijd, je gaat de dokter willen lezen, je gaat de dokter willen raken. Waar je dan mee? Oké. Wat ik met dat willen we zeggen? Wat ik met dat willen we zeggen? Maak je zelf veel wat aan je praat of je zegt, ik kan het niet maken. Ieder jaar gaat het erom, ieder jaar kan iets bereiken. In een jaar van je kan iets worden, moet dat vergeten. En geloof altijd dat als altijd te jaren, en vertrouw altijd te jaren, dat je laat zijn veel. Ja? Oké, je hebt zeker wel wat mami ook te zeggen. Mami, itu dong. Mami nggak balas skip mami na. Yes, mami nggak balas movie panda. Iba mami.